Gedeputeerde moet zich verantwoorden in extra debat over integriteit. Het is vrijdag 25 september. Dit is Zeeland Nu. Statenleden willen uitleg over belangenverstrengeling. Lonink wil landelijke maatregelen. En zicht op Zierikzee door Zierikzee thuisgebracht. Goedenavond. Er komt maandagavond een extra statenvergadering over de beschuldigingen aan het adres van gedeputeerde Joannes de Bat in het dossier Zanddijk. Ondernemers uit de gemeente Rijmerswaal en een advocaat uit Goes stellen dat de Bat probeert een nieuwe rondweg door de polder tegen te houden, onder meer omdat zijn broer daar woont. De Bat ontkent alle aantijgingen met klem. Aangeschoven is collega Ariana Lafort. Ariana, waarom die extra vergadering? Er zijn veel vragen naar aanleiding van een brief gisteren van commissaris van de Koning Han Polman over de kwestie. Polman heeft een zogenoemd vooronderzoek ingesteld, dat nog niet klaar is, na geluiden van politieke partijen over die belangenverstrengeling, waarover in de gemeente Rijmerswaal al jaren wordt geroddeld. Ja, de Zanddijk bij Ierseke is nu een hele smalle, kronkelige weg tussen de A58 en Ierseke. Er moet daar wat gebeuren, want er zijn veel ongelukken. Nou, er liggen een aantal scenario's klaar. Voor een rondweg daar. Maar bij één van die scenario's, daar zou dan een broer van de Bat heel dicht in de buurt van die rondweg komen te wonen. Die kwestie dus. De partijen willen toch nu al meer informatie. De fractie van Forum voor Democratie in Provinciale Staten heeft om de extra vergadering gevraagd. En wil ook alle stukken zien. We willen alle stukken boven tafel. Dus gespreksverslagen, documenten die gedeeld zijn. En daar wachten wij ook nog op. Ook andere partijen willen die extra vergadering. Er zijn best wel stevige beschuldigingen geuit aan het adres van gedeputeerde de Bat. Dus hij heeft er recht op dat we dat niet laten voortduren, langer dan strikt noodzakelijk. Zo zijn er vragen over een zin in de brief van commissaris Polman dat het voor gedeputeerde de Bat pas sinds deze week duidelijk is dat zijn broer gronden heeft in de buurt van één van de voorgestelde nieuwe rondwegen. De Bat zelf ontkende gisteravond bij Omroep Zeeland met klem dat hij niet integer zou hebben gehandeld. Uiteindelijk komt het erop neer, heb je voor jezelf de overtuiging dat je oprecht en integer bent geweest. Ik heb die vraag ook aan mijn collega's gesteld. Ik kan die vraag beantwoorden met van volstrekt oprecht en integer. Mijn collega's beamen dat en daarmee is het dan ook klaar. De CDA-gedeputeerde krijgt in ieder geval de volle steun van zijn eigen fractie. Zeer zeker. Wij hebben alle vertrouwen in hem en wij weten dat hij goede dingen heeft gedaan en wij staan hier volledig achter. Ja, tot zover het onderwerp over de Zanddijk. Er stond er meer op de agenda, onder meer die tolvrije Westerschelde-tunnel. Er werd over gestemd of over gepraat. Hoe is dat afgelopen? Ja, het ging inderdaad van, komt er een referendum over het totale compensatiepakket voor de marinierskazerne. Dat is gevraagd door de stichting Zeeland Tolvrij, die op die manier hoopt dat dan het pakket wordt opengebroken en dat ze alsnog zo'n tolvrije Westerschelde-tunnel erin kunnen fietsen. Maar ja, zoals het er nu naar uitziet, tekent zich toch wel een meerderheid af tegen zo'n referendum over het hele compensatiepakket. De partijen willen daar echt niet aan beginnen, want ja, breek je het open, lukt dat dan om die tolvrije tunnel er ook bij te voegen? En ja, de partijen zijn toch bang dat op het moment dat je dat pakket openbreekt, dat je alles op het spel zet, wat je in dat compensatiepakket al voor Zeeland hebt binnengesleept. Dus ja, daar willen ze echt niet aan beginnen. Nee, dus als het geregeld moet worden op een andere manier. Ariane, dankjewel. Bij zorglocatie SVRZ Swink in Tolen zijn 4 cliënten en 5 medewerkers besmet geraakt met het coronavirus. Bij deze locatie wonen mensen met dementie verdeeld over 3 woningen. De besmettingen zijn vastgesteld in 1 van die woningen. Bewoners en medewerkers in de andere woningen worden nu ook getest en bezoek is voorlopig niet welkom. En in heel Zeeland zijn er sinds gisteren 14 besmettingen bijgekomen. En dat is een stuk minder dan gisteren toen er 27 nieuwe gevallen werden gemeld. En naar aanleiding van het oplopend aantal besmettingen, landelijk en in Zeeland, roept Jan Lonink, voorzitter van de veiligheidsregio Zeeland, op om landelijk maatregelen te nemen en niet per regio apart. Dit zorgt volgens Lonink voor onduidelijkheid en vermindert het draagvlak voor het coronabeleid. Vooralsnog worden in Zeeland geen extra maatregelen genomen en gaan evenementen zoals de kermissen en de wielerwedstrijd, de omloop van de Braakman, gewoon door. De mijnenveger Zierikzee kwam vanochtend met een bijzonder pakketje naar Zierikzee. Het bracht een schilderij dat eerst bij de marine hing, maar nu in bruikleen wordt gegeven aan het Stadhuismuseum. Het gaat om het schilderij Schepen op de Oosterschelde bij de Zuidhavenpoort. We zien een zicht op Zierikzee. We zien heel duidelijk de Zuidhavenpoort.
Maar we zien daarvoor een waterpartij die daar hopelijk nooit geweest is, want die is wel erg groot. Het werk is dus deels fictief, neemt niet weg dat het schilderij veel betekent voor het museum. Ik ben natuurlijk apetrots dat hij hier is mogen komen. De manier waarop is ludiek, voor ons als museum uniek. En ja, we zijn nu inderdaad als museum weer een trapje op de ladder gestegen. Met z'n tweeën 4 bedrijven runnen en ook nog eens 4 kinderen opvoeden. Ga maar aanstaan. Het toverwoord is dan balans. De Zeeuwse ondernemer Rijnjan Elenbaas en zijn vrouw lukt het om al die ballen in de lucht te houden. Maar dat ging pas na vallen en opstaan. Rijnjan Elenbaas is fysiotherapeut, maar hij doet veel meer. Elenbaas is actief in maar liefst 3 eigen bedrijven waarvoor hij heel Nederland doorreist. Met zijn vriendin en 4 kinderen woont hij in Wilhelminadorp. Als hobby handelt hij in oldtimers die hij laat opknappen in Moldavië. Hij sport veel. Elenbaas werd in Zeeland bekend als wielrenner. Kortom, een bezig baasje. Maar waar haalt hij de tijd vandaan? Ik heb altijd als vertrekpunt, het moet eerst thuis in orde zijn en je partner moet mee zijn. Nou, dan heb ik het geluk dat ik ook een ondernemende partner heb die ook een bedrijf heeft. Dus eigenlijk hebben we hier 4 bedrijven. We hebben 4 kinderen, die moeten gelukkig zijn. Het huishouden moet op orde zijn. En de tijd daarnaast besteden we aan werk, maar ook aan hobby's. Wat ook weer een beetje werk is. En dan heb je toch wel heel veel uren in een dag. En is dat in balans? Dat is absoluut in balans. Ja, zoals je ziet, Huisdieren zijn bij er ons ook. gaat alles door elkaar heen. En ja, dat vinden we juist wel heel erg fijn. En dat moet natuurlijk bij je passen. Maar wij zijn allebei heel erg van, laat gewoon de huiselijkheid en de familie en het bedrijf, de verwevenheid daarin ook samenkomen. Toch is die balans er niet altijd geweest. 6 jaar geleden ging het helemaal mis met Rijnjan. Ja, dat is heel goed fout gegaan. Ik heb dat met mijn eigen gezondheid moeten leren. Ik ben nu 38 jaar en op mijn 32e, zo gezond als een vis, heb ik tot 2 keer toe een acute hartaanval gehad. En dat was een wake-up call. Ik was toen, eigenlijk je familie, je sociale basis was niet de basis. En het was alleen maar werken. Ik kom uit een topsportcarrière, dan is presteren natuurlijk heel belangrijk. En dat is bij mij wel fout gegaan. Ik werd gewoon door niemand teruggeroepen of tegengehouden. En je bleef maar gaan. Ik bleef maar gaan. Maar sinds zijn relatie met Kirsten gaat dat stukken beter. Rijnjan die heeft echt superveel ideeën. Ik benijd hem ook om zijn creativiteit en dat hij overal kansen in ziet. Maar het is inderdaad wel nodig om hem af en toe weer een beetje terug naar de focus. Als Zeeuw voel je soms een beetje, ik moet maar werken. Ik heb het druk of ik werk hard. En ik zeg liever van, joh, het is in orde. Iedereen is in balans. Dat is natuurlijk een beetje de nieuwe taal. Maar zo ondernemen we wel. Over 10 jaar hoopt Elenbaas zijn zorgconcepten over heel Nederland te hebben uitgerold. En voor ander nieuws is aangeschoven Jannes Goedbloed. Jannes, waar wil je het over hebben? Nou, ik wil beginnen met zwerfafval. Voor de meeste van ons is dat een irritatie, maar voor sommige mensen is dat een verslaving. Verslaving? Hoe raak je verslaafd aan zwerfafval? Ja, dat was mij in eerste instantie ook nog even een raadsel, maar Zeeuws meisje is het gelukt. Ze wil niet bij haar echte naam genoemd worden, vandaar dit pseudoniem. Maar ze deed in 2016 mee met een challenge op Facebook, waarbij ze plastic opraapte en er een foto van maakte en op internet zette. En sindsdien sjouwt ze iedere dag met zakken vol zwerfafval dat ze tegenkomt tijdens het hardlopen, wandelen of fietsen. En van haar buit maakt ze nog iedere dag een foto en zit die op haar Instagram-pagina. Ze heeft net als wij ook wel eens haar dag niet. En als ze dan voorbij zwerfafval rijdt wat ze ziet liggen, dan krijgt ze bij thuiskomst spijt ervan en gaat ze dan terug om de troep alsnog op te ruimen. Ja, dan ben je inderdaad wel echt verslaafd. Maar wel aan een goed doel natuurlijk. Wat heb je verder nog? Nou, 17 oktober, dan is het weer zover. Dan zenden wij in samenwerking met Omroep Brabant, L1 en de Vlaamse Radio 1 weer de Lage Landenlijst uit. De lijst met beste Nederlandstalige nummers. En vanaf vandaag zijn de stembussen geopend en kan je dus weer stemmen op je favoriet. Oké, en hoe kan ik stemmen? Nou, op onze website omroepzeeland.nl staat een banner, daar kan je op klikken en vervolgens kan je dus je favoriet aangeven. Oké, nou duidelijk. En tot slot? En dan gaan we naar Terneuzen, want daar ging vanmiddag een kinderwens in vervulling. De 14-jarige Tara Vink heeft een ernstige spierziekte en haar grote wens was een eigen boek uit te brengen. Die droom is uitgekomen. Ze werd verrast met een boekpresentatie in Porgy en Bess. Verscholen in het bos, waar niemand durfde gaan. Waar donkere gestalten
achter bomen kunnen staan. Ja, geweldig! Steek je boek omhoog daar! Dat is geweldig! Wat een verrassing vandaag, hè? Zeker weten. Ja, en je kan het boekje De Monsterjagerclub kopen bij de plaatselijke boekhandel in Terneuzen. En met de opbrengst kan Tara samen met haar broertje en zusje naar Disneyland. Kijk, ook een goed doel. Jannes, dankjewel. Het was een bewolkte en later vooral regenachtige en winderige dag. Kortom, guur weer met de vanmiddag al stevige zuidwestenwind. Vanavond en vannacht neemt de wind in kracht alleen maar toe tot stormachtig met windkracht 7 tot 8 en aan de kust mogelijk windkracht 9. Morgen dan start het nat en winderig met in de middag wisselvallig weer. Met maximaal 15 graden lijkt de herfst dan toch echt begonnen. Dus echt weer om binnen te blijven en bijvoorbeeld te kijken naar terugkieken. En daarin gaat het straks over scheepsstrandingen. Het publiek genoot ervan, maar de vraag is natuurlijk waarom er vroeger zoveel schepen zijn gestrand aan de Walcherse kust. Het had voornamelijk te maken met een zeer moeilijk te bevaren gebied met veel zandbanken, veel scheepvaart wat heen en weer ging. Dus de risico's waren vrij groot. Dus dat is ook de reden dat er vrij veel ongevallen zijn gebeurd. En daarna wordt u nog verder bijgepraat over het weekend weer door Jules Gernaert. Fijne avond voor nu, een goed weekend en tot morgen.